Van de morgen zijn er nog een paar buikjes actief zelfs. En dan valt er toch weer een beetje in. Maar van de middag kwam de zinnen er meer en meer bij. Joen en vannacht. Vrij helder waar. Flinke opklarings. Een temperatuur plus 1 graad in de kustgebieden. Ontstaan min 2 graden in het oosten en het zuidoosten van de provincie Zeesmar. Op een soort plek met lichte frost of een temperatuur om het vriespunt heen. Ja, en dat betekent groen frost, maar dat betekent ik autoruiten scrabje in meneer Petit. En de wien is er haast net, die zie ik het meer en meer het oosten op. Morgen dag. Een leuke dag om er even op uit te gaan, want er is zinnen, het is droog waar en de temperaturen binnen nog altijd onder de hege komt, maar 5 of 6 graden. Wien is er haast net, zwak, matig, krijgt 1 ontrijden uit oostelijke richtingen mee. Dan moet je om de nacht, lichte frost, min 2, min 3 graden en dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Op manje nog altijd een wat koude dag, 3, 4 graden nu dag. Nou ja, wat je koud nemen. In de nacht ik nog lichte frost. Dan kom ik op 10 zuid, maar een wetterkoud waartype. Wien, zuid-zuidwest. En die zal matig en vrij krachtig wezen. In de nacht al ruim. Waanzinnig ruim, maar een temperatuur om en bij de zo'n graden heen. En dan is er geen sprake van winter. Nou ja, daarna waanzinnig een aantal dagen mooi winterse buien. En we maken manje maar weer even in het waanzin.